Kom meteen. Maar jongen, heb je dat beurtje gesloten hè? Kun je lezen? Ik kom net van de landbouwbeurs. Oh, kom er van 20 landbouwbeurzen. Ja, ik heb me nog onkruidbestrijder gehaald. Ik heb er dat geen mee, hè? Nou, in eerste instantie niet. Maar nou reed de ambulance daar aan en af. En nou hoor ik net op de autoradio dat Venlo en Venrooy gefuseerd zien. Alleen en speciaal een min slachtoffers te herbergen. Gisteren heb ik wel een highscore op de boksbal behaald. Man, daar wies de stoof door de geluidsbarrière in. En even later stok de vergunninghouder. Zijn kutkop uit zijn kuttrailer. De moment dat er een bom explodeerde. De minst stof van boete kiek rond en de moment dat de aardcontinenten verschuiven worden. Die boksbal stond er eenheden bij. Kilogrammen, newtons of net wat. Want bij 2000 newton houden je de minste kop uit in. Maar dat zal mij een woord zien. Dat wordt gieren. Kijk een oude pindoe, vuisten laten hier. Ja Jan, je kunt op de kermis wel ruiken door met een boksbal, maar dat ding dat houdt niet terug. Wacht, nou meteen, nou meteen. We houden toch uit je meer een hoes hebt. Nou Morris, nou vertel maar eens waar vader, André, zijn een rotzooi dumpt van de landbouwbeurs. Die smerige dicties. Want de ganse meulenberg zit vol toter. Ja, nee, ja, nee. De stroom, de zeik en dat blauw gloor, dat malle weg. Want dat is niet bepaald onwelvriendelijk, snap je mee? Dus dan zijn er twee opties voor ook. Optie A, geef getuig tegen een opabel naar rechtszaak. Of optie B, je runt het zelf op. En dan zul je er als je door een half doems verwarmingsbuurt kijken of je er zoiets binnen haalt. Optie B, hè. Geef het al vrouwtjes in een relatie. Ik heb godverdomme groot geld geïncasseerd op een landbouwbeurs. Alleen al aan die dicties daar. Oh nee, mijn zoen. Had ik voor 22 jaar terug maar op een kachel gespoord, dan word je toen en door met een sisser afgelopen. Oh, hoe zoet je als zo gemeen tegen mij, pa. Je beschikt geen over degene van uw vader, je hebt alleen maar degene van uw moeder. Ik zet ook op een huishoudbeurs. Ik ben een man nou. Och, schijt toch gauw uit, gij zit een grote college boy. Tini, ik weer gek van de jong, de stemmen in mijn kop zetten me weer aan de alcohol. André, pak de whisky. Koel het, drink het, vul het, pis het. Over, en nee. Ja nou, het ziet toch een power drinker. Ja, maar ik wil de Steven Seagal. Ja, aanpakken. Wat overkwam je nou laatst, hè? Zit ik in de vlieger, kreeg ik telefoon van Jan. Kreeg ik te huren dat de Steven Seagal weer stroom door de propeller in het gegooid. Moet ik hem aanpakken? Ho, wacht hier even, ga je aanpakken. Je kunt nog een cheeseburger bij de McDrive aanpakken. Dus. En laat staan, de grote powerhouse Seagal. Ja vader, dat is het hem net, ik mag nooit iets alleen doen. Pastor gaat terugstaan, ik run in de show. Dames en heren, ik mag zitten, ik kom even wat te mededelen. Mijn naam is Steven Seagal en ik kom hier vanuit de federal gemeente. We krijgen steeds meer melding vanuit de gemeente dat er wordt gebouwd zonder vergunning. Dus de komende week zal ik wat tuinhuisjes en dakkapellen noordmeten. Dat moet allemaal gaan. Wat? Ik bepaal wie wat doet en was het daar. Onthoud dat goed. En de eerste beste die middag zijn opmerking plaatst, dan breng ik toe zelfs af in de Kaverhoeze. Dus ab heute wordt er niks meer gebouwd. En gebeurt dat wel. Daar griep ik in. En hoe ik dat doe? Dat zal ik vanavond demonstreren, op deze kerk. En luister maar naar mij. Anders escaleert Hurricane Seagal vandaag over de deur op. U god me ja, daar let eens op, Stengel. Wat een hooggezer. Zal ik maar rennen daar? Hoe zit je gevallen?
Hoe heet die meneer? Wat is uw naam? Guido. Guido, wie dat daar? Guido niks, ja. Ja, weer een ander is niet gelagen. goed geworden. Nee, lees zeg. Staan er Weer een sport. Wel hetzelfde genoeg keer op een huisartspas. Alle zorgpassen aanslag, ik zie dokter Salah. Salah wie? Oude meerdere, salamanders. Salamanders of umdraaien. Salum ze hem draaien. Man, dat gooi ik vast. Jongens, 6 terug staan, 24 op Körper. Ja, de deur gaat op. Wordt dat eigenlijk op basis van de urgentie berekend of hoe zit dat eigenlijk hier? Ballentent. Haha, is egal. Wat, hè? De mensen stof wie een pony op 2 puur onder de pindrol door een bos heen. Met de kop tegen een dikke eik, wat een hoogiezer. Goedemorgen agent, wat is het? Steekt een auto op krat, hè? Of heb ik onderweg ergens een oliespoor laten liggen? Nee jong, met een auto is niks aan de hand. Maar wij kregen een melding dat je het misdragen van de meerge tijdens de mis in de kerk. Er worden toch een del mensen heel erg aangedaan door uw preek. Ja, worden ze aangedaan? Dat doet me nou helemaal niks, weet je dat? Niks. Want dan hadden ze maar haar carports en haar dakkapellen gewoon bij de gemeente moeten melden en vergunningen aan moeten vragen. Ik snap dat niet, dat ze dat niet doen. Dan denk er maar zo van, oh bro, pas op dit Guido. Dat ging niet. Hoe lieve die had tot hier goed neer moeten komen. Schaak maat halve jaar. Een half jaar geleden wordt dit deur een kwart van wat het nou is. In een tijdsbestek van 6 maanden zie je geëxpandeerd tot 4 keer zo groot. En aanbouwen links en rechts, levensgevaarlijk. En steunbijlijk, die worden niet eens doorgerekend. Laat staan dat ze een veiligheidsfactor inbouwen. Nee, helemaal is ook het goed mogelijk. Ja, daar zit wel wat in. Sorry jong. Nou, maar jongens, zeg je tegen een rookie. Jongens, kom schouw, geveeg op je eigen weg. Ik ga voor jou weer verkeerd aangeslagen. Ja, zolang we geen slag krijgen van hem, als hij zich omdraait, wijt er alles van de toonbank. Hoezo dat daar? Zat breed als een deur. Ja, IDD. Hoezo? Maar wat brengt nu naar houthandel Moedwurm? Wat voor plank wat te hebben, dan ga ik de heftruck wel even En halen. dan we licentie weer terug. Ja, is toch, als ik het zeg net, dat die voor allemaal op een heftruck kunnen. Die vrouw die kunnen overal op Dan zetten. kon ik ze deze dag wel eens op de knop van mijn trekhok zetten. Ja. Guido hebben weer vulling nodig voor de kidspuit. Een testosteron, die knapt me door de neus en de oren eruit. Als het moet. Ik zie een oude vetzak, dat wil ik graag niet We weten. vonden net bij vissers door de car en dan zit een eerste jitse stront er weer op. Ik zie net een balpur. We kunnen nog de weg ook al laten het geer. Ik blijf aan doet zitten. Balpur of nee, hier in de winkel geeft het genoeg zoutzuuroplossing om over in een auto te krijgen. Maar ja, dat is wel niet goed voor de lak. Dus wat ik doe, ik klap ze eraf. She is gone. She was here. Oh, wacht maar eens ik alles. Ik dan in de aanvalsdiameter kreeg. Dan heb ik in een split second mijn naakt kloren. En dan schiet ik een pi verder dik kwadraat dwars door die pan. En dan bestaat er geen ene natuur wat die meter direct van weerhulden met de snelheid van een lichte observeert te reageren en te domineren door het ganse appartementencomplex hier. Die kutzooi. Die vorige kandidaat die kreeg nog geen kans om op te weer. Hij iemand dwars in de kop. En dat is bij dit niet anders. Let je op zich al. Geschwindigheid door meer dan massa als het op kogels dat keur. Wat hebben we dan nu geleerd op een middelbare? Godverdomme, Johnny, dat is lastig. Die steken de mensen zijn sigaret nog niet op. Een goedenavond, meneer. Er is Letza met een loader een hooggoede pand gejaagd. Ja, ging dat met geweld? Wat zei de gederood man? Hoe zit dat dan? Die kreeg glasvetters in zijn gezicht. Weet je wat ik denk? Die dochterin van mij. Heb ik ook niet irgendwo eerder gezien? Ja, je kent mij. Jij wordt er toen bij het bedrijfsongeval op een bouw. Klinkers, auto. Nou weet ik het weer. Jij toen de Big Bag klinkers op de cabrio laten vallen. Waarvan beide inzittenden toen finaal onder het dashboard zouden geknetst. Nee, dat is niet het incident wat ik bedoelde. Van de week wordt er weer een ongeval. Met een grote caterpillar zijn ze dwars door een dragende spouwmoor gejaagd. Door een dragende spouwmoor. Daar weet ik niks van. Vliegtuigen hebben er massaal melding van gemaakt. Ze hebben in de cabine zitten. Oké,
Oké. Het kan zijn dat ik daar heel even geweest ben, ja, maar... Wat een verstand. Maar ik snap dat niet richtig. Waarom gaat hij heen? Wat gaat hij daar doen? Je ziet toch ontslagen door? Krijg je geen loon? Waarom doet hij in zo'n cabine zitten? En vooral met zo'n weer. Wat ook heel opvallend was, is dat het gebouw het huis was van de aannemer. Wilco komt met de ganzen inboedel dwars door de dek naar onder. Maar leeft die mens nog? Wat mende jij? Dat was niet mijn bedoeling zo. Kijk, ik zat er terug en ik kreeg... You're looking at 20 years. Hè? Wat? 20 jaar? Is dat niet wat overdreven? Ik bedoel... Ze zou er op een andere manier vanaf kunnen komen. Nee. Ach, je hebt gelijk, dan ga ik wel een Cuban score bij de Shack Donalds. Dat brandt nou fijn van binnenuit en als die steunbelk direct goed doorziet, dan kumpie. Afspraak, gepochtje. Gaat nou niet. Nou giet die jas, nou kom maar eens terug staan. Nu dat ze